Goeie. Hahaha, Philip, jongen. Wat is het? Als de app nog gelezen? Nee, wat dan? Nee, Oh, dat is nog poedersoep op heavy moet. oh, nou, wat dat is heb ik stroom niet erop? Nee, die zit in water. Ja, maar het lucht wordt uit. Dat komt. Dat is ze wel. Dat is Doe het lucht maar even, jongen. Dat was nog het mooiste wat met elkaar is in 2023. Oh, gossie. Het mooiste wat met elkaar is in 20. Ik denk, het mooiste weet ik net, maar een van de mooie dingen, de ontmoetingen tijdens de fietsvakantie. Dat ben altijd toch weer heel bijzondere ontmoetingen. Tijdens een fietsvakantie, het is krijgs bij mensen wat iepen dan ik gewoon niet op die fietsvakantie door je mezelf. Natuurlijk ook, meer in een boetenloft, want ja, je zit op die fiets of je drinkt een bakje koffie of je bent onderwijs. En dan, ja, die vrouw op een veerboord bij Willemshaven, die het vernam dat we dus uit Nederland kwamen en gelijk de foto's van het lucht van de keuken af werd ze west weer van hoe mooi. En ja, dat meestal ben heel iepen, denk ik, nou gewoon niet op fietsvakantie binnen. Je bent kwetsbaar, hè? Als je op fietsvakantie bent, dan ben je kwetsbaar, hè? Dat wat je bij je had, dat had je, hè? Meer ben je ook net, hè? Dus dat vond ik wel een van de mooie dingen, ja. Echt trieste dingen. Klasse, slim ziek, dik plotseling overleden. Ja, Ja, dat is wel een erg crescendo natuurlijk. dat had me wel ondergrepen, ja. Nou, Ja. nou wel lekker waar komen bakken. Ja, zeker. Er bevest meer mooie dingen. Best. En nog volgende weekend? Ja, zeker. Zeker. Den Ham, hè? Dat we de derde keer op Riegen, hè? Ja, daarom ja. Na weekend dan zijn we naar een hoesketij in Den Ham. Ja. En dan zijn we dan met de familie, tenminste een deel van de familie, net iedereen wil mij. Nee, net iedereen Net kent iedereen. mij. Dat is Oh, net heel iedereen kent anders. mij. Oh, is dat het? Nee, Oh, ik denk dat iedereen wil mij. Nee, net iedereen Willen is kent kunnen, mij. zei je toch altijd? Nee. Of is dit oorzaak met kunnen is willen? Oh nee, dat is het ook. Net wollen, dat is het. Oké, nou, sommige mensen die kennen het mij, die zullen heel graag mij willen, maar die kennen gewoon Vanwege het mij. het werk, hè? Vanwege het werk, maar ik wil mij, maar ben. Dus hebben we een keer ergens oors in, dan zit ik nog een video opnemen, denk ik. Kom mooi naar Den Ham. Nou ja, ik weet ik net hoe Wat? dat is met hegenwetter. Want vorige week is er stroomuitvallen in Den Ham vanwege Oh. het hegenwetter. Dus Zit ja. er zonder stroom aan? Nou, dat cykeltje die daar weer de energiekost niks zo leeg. Oh ja, ik zeg het op dit hoesje. Ja, dan weer 24 euro energiekosten voor midweek. Nou, ik denk, ik weet net de energie van mijtje, maar voor 24 euro kun je net volle stoken achter het idee. Maar je weet het net, misschien als ze er zo'n hybride warmtepomp en weet ik wat voor dingen dat zo raar. Je weet het niet, hè? Nou, is dit goed? Ja, goed. Meestal draaien ze daar zelf wel. Maar soms dan zit het te volle in het pannetje en dan willen ze net draaien. Dus ik doe hem net, net met z'n saap draaien. En die zitten nog een vast. Ik kom even een bier halen, meneer Eduard. Wil je ook bier drinken? Nou ja, dat is nog geen draadje, hè? Hoe heet dat? Dat is nog Nee, geen dan doen we dat nog even. Hoe laat is dat? Het is, hoe laat? Ja, een kwartier voor Alventje. Ja, dat is een En kwartier. je gulden draak, die haak ik niet tussen van. Ja, Niks aan het pittige niet, die is 12% zeg ik. lekker. Dit is de heer des huizes, hè? Altijd in de kooi. De landlord. De landlord die bier uit. Die regelt te drinken. Zo? En we kunnen het betiert genoeg beginnen. Oeh, lekker, waar Oh, staan je En mag waar dit. staan er op een herk Jantje, meneer Eduard? Maar waar staan er? Of een Duitse bier. Zo, dan gaat de meneer... Dit is echt de Duitse reinheidsgebot. Oh ja. Ja. En dit net, hier zit al mais en Nee, spullen. dit is de rotzooi Ja, dat is de rotzooi. en dit is het echte bier. En is het een puntetiket of is het nou een roenetiket? Ja, ik kan een puntetiket, maar dan is het heel ander mist in. Oh, nou ja, ik gooi het al liever voor. Er was nog meestal aan, ik zei ze. Dat verhaal, daar hak ik nog nooit op bij die, maar ooit zei er eentje mee dat wie die dan wordt, weer een soort van groep gemeester, die zei dan van als het hertog Jan flesje een puntetiket had, dan komt het bij de verkeerde brouwerij bij. Als het ergens ooit brouwt, dan is het net goed. Zo best kennen. Maar dat is gewoon een roenetiket. Nou, Als er onderzoek naar die? ik had een keer, nou ja, Empirisch jeetje, nee, ik had het gewoon maar voorbij inletten. Het is interessanter om te zien hoe de meesten ermee omgaan denk ik, dan dat het echt bier is. Dat is een beetje meer misschien mijn kanaal. Maar ik vind het interessanter hoe meesten erop reageren. Ik ben meer de socioloog, zeg maar zeggen, of de antropoloog. Dan dat ik per se het zelf journalistiek precies uitziekje wil. Dat vind ik voor mezelf misschien wel belangrijk. Maar ik vind het mooi om te zien hoe meesten ermee omgaan. Dat is een soort van, ja, ik weet het niet.
Ik ben een soort predikant, hè? Ik ben het preken. Je bakt nemen ze voor zoeken, zo. Ja. Ja. We staan een beetje eten. Dat zie je neem wel. ik mij voor onderwijs. Denk Ja, je natuurlijk, ja. denk je Ja. wel om het vet? Want Ja, ik denk om het vet bij me. Dat, Wij zijn nooit een beetje zitten dan? ben jij eigenlijk over? Oh nee, meestal droeg. Nee, maar dat mag er dus niet uit. Wie ben net van zoeker, dat wie gaat ervoor. Wie vindt bier ook lekker als ik bier? ja, steeds me krijg. Nou, dit is familie van Jalke zeker deze man. Hallo. Hoi. Geweldig. Dit is mijn zus Monique. Hoi. Ben je nog in dan? Ik ga even naar de ene kooi in Veenwouden. Even bij het Karbit-kanaal zien. En Jilma, dat is uw zoon, die doet dit hier voor de eerste keer mij. Dus maar we even hinnen natuurlijk. hè? Ja, dat was dan die hè? Ja. Dan maak je een stiepje. Hoi. Ja, welke dat zei ik eigenlijk niet idee eigenlijk. Ik denk dat er inmiddels wel 40 meidagen daarom. 40? Dus dat is eigenlijk hier, groeit dat uit tot een steeds groter evenement. Dus dat is hartstikke leuk. Oké, ja. Ja. Ik ben net echt heel wat opgegroeid met een beetje shit. Maar... Hey, doe die dat? Hast u dat wel eens dingen? Nou, eigenlijk nooit echt. Ik ben wel eens bijwest, hè, het van, maar nooit echt zelf met een bus. Een bus. Bus. Ja, Martijn wel, ja, dat heb ik druk mee. He, dan ik in de sneeuw, ik nog. Oh man, in de sneeuw, dat ik een beetje een koordje en. Ja. Dus dat had me. Ja, want ik Daar weet is nog- misschien misgang, hè? Ik weet nog dat we een keer een artiest daar hingen en toen sloeg het waarom, dus dat zal zo'n 15, 16 zandje in Jelien wezen. Toen ben ik inderdaad de schaatsen naar sliepje letten. Oh, ja. En toen ben er inderdaad gewoon toen daar om het bed zitten. Ja, want ik ben hier opgegroeid. We hebben nog binnen, het is niet veel warm, daar ben ik deels opgegroeid. Toen wie dat op een fan. Nee, dat weet ik wel. Nee, dat weet ik wel bij de Elzen. Bij de Elzen van ik nog. Bij dat watersplak. Oh, direct. Ja. Daar is toen het shitten. Ja, maar dit is nog net heel Huh? langzaam bij daar in de kooi. Nee, vond ik niet. Nee, de fan hier is natuurlijk nog, ik weet niet of het nog steeds zo is, maar waarschijnlijk wel. Maar Naast nog even ja dat er een is die de geschiedenis weet. de hele geschiedenis van het kabit zit niet van waar we daar weer. Even naar in de Zit ik echt op de wacht. Ik denk dat de meesten dit jongen echt zitten te wachten op de kabitskietenis van Van. Alsjeblieft verteld al ja. Zie je, we hadden hier al een bus uit. Hoe dat? Ik wil die Gert Jan al net van de glastrend. Ik weet niet of we die man glastrend hier, maar dat is zo'n bus. Ja, wat is het? Mooi oude Ja, maar plek. weet iedereen waar het is? Ja, dat is ik zo. Hè. Vroeger ik ook niet de ouders vind ik mooi. Ja. Dit is in water en dit is in de Chrysler. En hieruit zo op een mega. Dat is wel knal. Er is er een hele channel in. Ja? Daar staan mensen, ja. Wat nou, wat is toen? Oh, dat hier op nu. Ja. Kijk beter ook maar doen. Oh, Henk Jan is er ook nog. Dat is zin. Goeie. Hoi. Een bier first too. Dat is helemaal als die direct is dit ergens. Oh nee. Nee, Suzanne. Ah, goeiedag. Denk je aan Ilkes, joh, mijn naam direct bij. Dax. Dassen. Jelmer Plons? Waar hebben we die Jelmer Plons? Ik vind het van. Nou, mooi hè. Die knallen die hebben we weg. Arjen is soepel af van de geheel. Hey Millie. Nou, ik zei Arjen is soepel af van de geheel, hè? Dat is die een bier zit. Waar is dat Arjen? Arjen is ook de breedste van iedereen. Ja, dat is ook de breedste nog. Ik kan dus net bij Aha, Nou, goeie. daar gaan we, hè? Daar hebben we mij besluit. Jelder hebben straling. Zo? Hoe is dat? Goed, hè? Ja, waar is die bus? We gaan nog wel een paar uur. Ja? Ja, ik hoor wel.
Je moet hem maar even gemaakt hier. Hè? Nou, mooi. Een SO naar de Friese vlog. Wat zijn zo een? Een SO naar de Friese vlog. Alweer even zin, hè? Alweer even zin. Oh, goed, je doet dat al, hè? Maar... Ja, ik wil kijken. Hoe is hier dan? Als ze dit zeggen, dan zullen dat. Hoe mag we net met je bier gaan, joh? Kan dat niks aan? Heet die Arjen of niet? Nee. Dit is Leon Terror. Oh, oké. Nou, best, ja. Oh, we hebben hem inhouden, hè? Ken ik, hè? Ja, het is meer, ja. De twee kanten nu. Geweldig. Ja? Een bal. Beste meesten, Tierentank voor een prachtig 2023 in elk geval van de Friese vloggen. Wie een bijzonder hier, want ja, voor het eerst ben ik echt hele volle begang te publiceren. Ik moet zeggen, niet schrik een karbidkanon, nou ik wie dit hier even het contentkanon. Ik ben heel benijd wat 2024 opsmieten zal. Ik wens je Jim in elk geval het allerbeste voor 2024. Alle leden, alle abonnees en iedereen die het maar naar de Friese vlogger Sjoen had. Echt super geweldig. Beloof vooral Sjen en dan ja, hoop ik in 2024 ook prachtig mooie video's te maken. Waar een soort mensen willen onbeleven en wat dan ook maar. Ja, maar ik vind het eigenlijk wat te melden. Ik zou zeggen, hou hem zelfs veilig ronde, hier wisseling en best nog geen abonneer dan, best nog geen lid. Wel lid, want dan juist ook alweer exclusieve dingen die is oors net juist. Ja, vanuit hier, vanuit mijn studio wens ik je een heel noffelijk 2024 en ongauw. En ja, on to dry January. Het is nog net het laatste slokje wat ik wil drinken zal, maar zo, moet je. Geweldig.